Er wordt weer volop traind bij de clubs. Nog een goed weekend en dan zet oordeel het na je amateurvoetbalseizoen weer uiteen. De nieuwe regels moeten dus stadig gewoon wel bekend wezen bij de clubs. Maar dat is net zo. Niks over gehoord of zo. Alleen wat via internet over gehoord, maar ik weet niks concreet over die regels of zo. Het is bij ons ook nog een vakantieperiode natuurlijk. Er zijn nog erg veel leiders en ook commissieleden en zelfs bestuursleden nog op vakantie. Dus het staat op de eerstkomende agenda om er met z'n allen even over te hebben. In Zeist wie joert een verjachtingsgeerkomsten hoe het KNVB-beleidsplan zien geweld en de nieuwe regels die erin staan. Maar skiertsrechters gaan zijn geerkomsten nog net aan. Het is ook net duidelijk wat die er wel komt. Nee, ik heb niet het idee dat er nog niks van een bijeenkomst of dat er een datum wordt geprikt. Of daar heb ik helemaal geen idee van eigenlijk. Kijk, het zou wel kunnen dat het allemaal nog komt. Alleen ik heb het idee dat je heel veel zelf erachteraan moet. De nieuwe regels gelden voor de senioren en de junioren die het net op het allerhoogste niveau spelen. Dus ze nemen de B-categorie. Een van de meest in het oog springende verorings is dat een speler na zijn eerste gele kaart 10 minuten naar de kant moet. Ik ben niet zo voorstander van de regel door iemand 10 minuten eruit te halen. Want ja, als je het eenmaal doet en er gebeuren meerdere dingen, je kan moeilijk meerdere spelers eruit halen. Dus ja, ik ben er zelf niet zo voorstander van. Ja, het zou zelfs wezen keer dat is maar 8 man op veld is tijdelijk, hè? Ja, en dat is niet de bedoeling, denk ik. Beetje ijshockey. Ja, dat is niet de bedoeling. Onbekendheid en vraagtekens dus nog rondom de nieuwe regels. Maar uiteindelijk gaat het erom wat ze effect hebben. Ja, het zal ongetwijfeld iets toevoegen. Maar ik ben ervan overtuigd dat wij gewoon als club op zaterdag en op zondag het meeste bereiken door in contact te blijven met elkaar. Ook met de gasten die hier komen. En van tevoren afspraken maken over van wat verwachten we nou van onszelf. Wat verwachten we van onze spelers. En wat verwachten we van de gasten die hier komen. Ik denk dat dat het meeste soelaas biedt.